adjudant is adjudant van Dijk. En we hebben een afzetting van 2 adjudanten. De eerste is van Dijk. En de tweede is Vervoort. We gaan in met een hoogheid voor de kleine hoogheid 2023. Kom op, Peru! Helemaal mee! Als dat maar alweer! En laatste keer! Daar gaan we in. Telt genieten met u mee. 1, 2, 2,5. En de nieuwe prins. Thei I. Weej, prins Thei I. Radicatie van de kleine rot van Dijk. Prins van alle snotneuzen van Ârce. Beschermheer van basisschool de Weej. Ridder in de orde van groep 7 van jeugd, Yvonne en jeugd Blend. Grootmeester in het voetballen bij DVJ 11. Commandeur in het boetespelen aan de Maas of in de speeltuin. Beschermheer in het spelen van Roblox of Minecraft of Minencomputer of tablet. Ridder in de orde van het Stamboorkorps van Ârce. Aan alle jongens en meisjes van Ârce Allah. Ten derde, dat ik het jammer vind dat Frans Cup zijn winkel heeft veranderd, want waar moet ik nou heen voor mijn speelgoed te halen? Al dus gegeven, 8 januari 2023. Prins Thei I.